Wish me luck. Nou, maak je misschien een beetje bieskillen. Wel lezen ze. Mem zit daar. Hoi mem. Het scheelt wel weer wat bonten. Er zit een paar met mij wat vlekjes. Hey, goeiemorgen. Naaien, naaien. Wat ga je maar hier op een regen, jongens? Laat me nou zien. Wat hast u hierin, Hilda? Wat zit erin? Een liet baltje en een hele grote knuffel. En er staat nog 3 jongleerbaltjes. En nog 3 jongleerbaltjes. En Saka had een rechtstuk met squallenspullen en een rechtstuk met een bal. Go zwaaien, Hilda? Ja. Nou, Saka. Tot vanmiddag. Kom, go zwaaien. Ik kom er, ja? Je kom hier maar heen hangen. Juist hem al. Ja, daar gaat hij. Nou, leven. Maar dat is Saka. Die de hand uitje. Doei doei. Doei Shaki. Ben je nog tutie toch? Dat wordt je voor jong. Was het te laat op school? Nou, van jou het op de planning. De planning rent voort al een beetje oors. De planning rent voort al een beetje oors. Want we hebben een paar fruitvliegjes in huis. Nou, dat kent, maar dat hiet te waar en vind ik al niks aan. Maar nou zijn zaken in de hal. Mem, je bent wel heel volle fruitvliegjes. En ja, Jakkes, er ligt nog een in uw oude kast. Die broeken we net meer, al heel skof net meer. Er ligt onderin, achterin, ga ik net zien, een zak. Ja. Ik had hij op de shovel. Ja, hij had de kast nou op de shovel. Maar daaronderin ligt nog een zak met een paar appels erin. En dat zijn al je fruitvliegjes. Dus we hebben al die hele kast, wat er nog in zit, hebben we al je eruit gesquat. Dat gaat voort en hij brengt de kast voort. Jakkes. Ja, bah hè? Dus dat zie je net in de planning, maar dat hebben we al even beleefd. Nou, er zit nog wat fruitvlies in huis. Ik zal aan, maar eerst koffie, hè? Doe was een jernbandje, hè? Ik zal eerst een bak koffie en een beestje en dan maak ik aan maar onthemmel hem. Dat lijkt net in de planning, want voor je op de planning hier ik eigenlijk eerder zo naar Beppe Klaasje. En dan zoek ik van het Rockabilly Fest en de envelopjes kleermaatje en de bandjes en de muntjes en al dat soort dingen. Maar ik wil aan eerst dit even skiën, hè? Want dit zinigt me natuurlijk lang net. Je weet wel hoe skiën en oproemerig ik altijd ben. Nou, dit is wel even een aanslag op mijn skinhead. Dus ja, ik zal zien dat ik aan al die beestjes eruit krijg. Ik ga nu een topkadel zetten met jittik en een beetje afwasmiddel. Ik ga dat op internet lezen. Ik ben benieuwd dat er aan een neusje in zitten. Maar jakkes, dat is toch net een leuk begin van de dag, heel ouwe wel. Net leuk, hè? Hier al die metjes. Wat zijn we? Bah! En wat hast u maar? Deze, hè? Zullen we naar Beppeta? En deze kijken, maar... Die neemt bij mij. Nou ja, dat dus. Ik zou zeggen, vergeet net te abonneren en te liken als je hem zien wil hoe deze catastrofe oproemen wordt. En ik neem je hem uit bij mij. Daar bovenop uit de kast. Hildo? Zijn we de kast? Tot nooit weer ziens. Gaat je daarin naar jou? Ja. Metjes. Ja. Eeuw. Zeg nee. Nee, hij had hem in een container smitten, in een grote containerbak. Voor te maken, hè. Maar ik heb gezien dat hij en Vakken en Jacob juist er mooie jachtjes in de tent in van het Rockabilly Fest. Dat zat ik even zien. De man heeft juist er dat let nog weer dwaande west, jachtjes ophong en een bar maken. Ik had wel een foto's jongen, maar net real life. Dus even zien hoe dat eruit ziet. Oh shit, ik kreeg het al warm. Ja, ja. De bar. Zie je al die mooie jachtjes? Wauw. Het podium. De DJ-boot. En daarachter dus het snackhok. En oer bij de vier van ons hebben we een soort van hekje. Kunnen de bandjes er net bij komen. Nou, hoe moet je net meer doen? Ze is weer misselijk, man. Ja, klaar. Zet die gas dan los. Ik denk dat er iets weer verder. Nee, ze had sneeuw hoor, heel mooi waar. Rond de 28 graden, dus dat is perfect. Maar een springkastje erbij en misschien dat het echt heel heet is, even zo'n sproeierke. Zo'n bakje. Kun je een mooi boetenbadje, hè? Heel prettig zo, maar. Wie nog heel prettig zo'n bak. Vreven Paak heeft dat hij met de show een bak mee zonder delsmit. Nemen we skepjes mee. En die ijskoodinkjes. Zullen we dat doen? En wetter. En wetter. Maar zullen we nog eerst koffie doen? Ik doe eerst koffie. Nou, de koffie achter de kiezen. Ik ga de beestjes dienen. Nog een heel leuk feitje. We hebben jonge knietjes. Echt weer.
Dus dat toch nog iets positiefs. Ik laat je mijn kwarten wel even zien. Ja, fruitvliegjes. Leuk. Ik zal nog een keer even alles voortstafzoeien. Deze brul even voortsmieten en dan vanmiddag nog een keer stafzoeien. Eerst maar eens even mooi van die beestjes voort. Dus ik doe stafzoeien. Wish me luck. A few moments later. Nou, ik ga weer een rondje doen. Nou, dan wacht ik weer even een uur, want ze vliegen natuurlijk ook wat voort. Dan maar even een keer. Wat ik nou eerst aan zal is even de envelopjes kleermaatje van het Rockabilly Fest. Van de bands, van de vrijwilligers. Dat zal je muntjes hebben en een bandje. Want ja, je moet goed op je bandleden en op de vrijwilligers passen, ben ik van mening. Dus dat wil ik wel een goed valko hebben. Dus daar zit ik even aan de slag. Muntjes en bandjes. Nou, al je envelopjes met de naam erop. Dus ik nog even wat munten in de waan. En we hebben verschillende soorten bandjes. 18 plus en 18 min. Vanwege de alcohol en voor eigen vrijwilligers is maar. Dus 3 kleurtjes. Dan weten we waar we aan binnen bij de bar. Dus die moet er nog even bij. Tadaa, alles klaar, alles goed verdeeld. Ik heb nog even een extra envelopje met bandjes en muntjes. Als ik al in vergeten ben of ik denk van ach, die moet eigenlijk ook nog even een bandje wat muntjes hebben. Dan ga ik dat nog bij me. Ik denk dat ik de hele dag mooi mijn rugzakje oprin ga met alle envelopjes in zitten. Dan kan ik dat mooi uitdelen onder mensen. Dus dat is mijn taak wat op die dag. Ja, ik zal even bij de jonge knietjes. Neem ze niet tekenen. Nou, maar dan zie ik ze een beetje biskinnen. Daar lezen ze. Mem zit daar. Hoi mem. Het schat bij wat bont, er zit een paar met wat vlekjes bij. Groot neer zouden maken schatjes. Nou, schattig net. Al die jong vee, ik vind het mooi. Ik zal nog even wat fruitvliegjes opzoeken. En dan ben u met de band eraan. Ik word vanmiddag ook een mijn jaren. Ik ben eigenlijk nog een hele wand mijn behangplaksel in smarren. En dan wil ik dan al je van uw flyertjes opdoen. Dat meestal daar een soort een foto van mij kennen. Een fotobooth. Een plakje waar ze een fotomaatje kennen. Dus dat zie ik eigenlijk in de Holland vanmiddag mijn jaar te doen. Maar even zien hoe het komt. En ik ga nog wat nieuwe lampions halen. Dus die kan je wel kleer maken. Ik krijg dus een klusje om even mijn jaren te doen. Vind ik wel gezellig. Nou, ik ga weer. Nou jongens, ik ga heel tijd druk aan het poetsen geweest. En heel door hier even een koest, hè? Is het lekker koest? Ja? Maar misschien hoe mooi het ze hier even zitten bekomen. Waar zit hier al je biddy? Wat gezellig. Cool briltje. Verder op de planning van de media. Ik zal nog even bij Beppe Klaasje naar de bandjes. En misschien nog krijg ik wat vertrokken Billy Fest dan. Ik zoek eerst een hele wandmaatje voor de fotobooth. Maar nou, ik ga nou zo fanatiek ontpoetsen. Ik geloof net dat ik daar you het me zin in heb. Misschien morgen even. We zullen zien. Eerst even een sapje. En eerder even in de kleren. En dan gaan we even naar de theatertuin. Even bij het Rockabilly Fest terreintje. En even bij Beppe en de bandjes. Yes, yes. Lukt het? Ja. Zo. Dank je. Gaan we die kant op? Ja, die is voor iets maar. Ja, gauw in de prullenbak. Ja. Waar gaan we heen? Met Peppa en mij. Famke en hij? Lois. En Jaren zaken ben er misschien wel, zusje? Ja. Op, nee. Beppe. Kom maar. Zeg hoi, Heid. We zullen even naar de theatertuin. Ik ga nog lampiontjes mee. Kan Jaren en ik wel niet klappen. Al die lampiontjes. Oranje, red. Als je mag. Mooi. Wie hek, hè? Wie hek? Ja. Lekker kost hier dan? Je moet even zien, hoe leuk. Dit zijn de kleuren. Dus een beetje salmroze, oranje, bordeaux red en goud. En dan in heel groot, medium, lids en mini. Nou, krijg wat. En er zitten dus echt lampjes bij. Maar er zit al verlichting in de tent. Dus ik denk net dat dat nodig is. Maar misschien van een andere keer als we ze ergens zoals doen. Dus leuk. Kijk wat. Ja, Molly. Wie ben je dus dit om daar? En waar liggen? Ja, sure. We doen eerst de minis. We hadden een goud en een oranje. Ik doe niet oranje, boy. Ja, maar het is wel ben je niet. Doe ik de dingetjes in. Zaken doet de poetsjes hier met foutjes omheen. En ik doe de
eerder dingetjes in. A few moments later. Wow, super volle. Dankjewel voor je hulp, Lois. Toppie. Daar is gedaan. Jij nog wat? Oh ja, ik heb het. Dank je. Springen. Ja. Ja, ik heb het. Plop. Hilde, een keer springen? Lois en Famke een beetje aan de kant. Kan Hilde ook even een keer? Nou, springen. Hilde op het plastic springen. Dan ploffen ze. Spring. Oh, ik bloot een Famke het voetplank, denk ik. Kan hij, Famke? Dat is los. Shit, nou Hilda, doe maar. Spring Hilda. Nee, Famke met de oude. Famke, Lois krijgt even draai. Hilda, maar even. Lois, ik even. Ja, doe maar Hilda. Spring. Nou, we zijn weer thuis. Wat een dag. Van alles en nog wat. De dag startte een beetje nuver. Want ja, heel anders als in de planning. Maar we hier fruitvliegjes. Nou ja, dat kan een keer gebeuren. Maar we hier niet een heel volle fruitvliegjes. Bleek dat er nog in de oude kast nog wat oudere appels zijn. Hier net jongen, vergeten eruit te halen. Fruitvliegjes. Bah. Dus Jelke en ik gaan alles opruimen. Alles schoonmaken. De kast eruit. Ik ga een paar keer het hoerstafzoeken. Want gelukkig ben die beestjes heel sloom en kist opstafzoeken. Dus ik geloof dat de meesten nou voort binnen. Ik ga een foutje zetten met azijn en indruk gedreft. Nou, daar zit nog heel veel in, dus dat is best genoeg. Ik ga nog een neetpatje deel zetten. Ik ga wat rockabillyfest dwaan west op computer. Ding uitprint en envelopjes klaarmaken met bandjes en muntjes. Ik ga hier een glimp van de jonge krientjes inletten. En we gaan nog lampion klaarmaken. Dus, nou, zoals ik zei, van alles en nog wat die. Maar uiteindelijk een tierenslagerij. Hey, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toemke omheen en via het net de chillen te downloaden voor op je tablet als telefoon. Ontnijtjesvlog!